Yo, kijkers van Online Games en welkom terug bij een gloednieuwe aflevering van City Skylines. Goed jongens, wat gaan we vandaag doen? We gaan alles recht zetten hoe het is. Dat gaan we vandaag doen. Laten we maar eens beginnen, het komt wel helemaal goed. Ja, goed. Goed, nou. Dat is hier, dit. Is sowieso. Shave. Deze zit wel helemaal zo. Kijk. Maar deze zit al zo scheef. En waarom? Goed. Ik ga het even... Zo. Want het moet gewoon echt recht komen te staan. Dus we gaan even weer alles slopen. Deze ook. Dan gaan we het gewoon niet moeilijk doen. Want ik heb het gisteren een beetje nog uit zitten tellen. Ik kan dit kan ik niet weg doen. Ja. Weet je hoe ik dat weg kan doen? Om deze te kopen en dan helemaal recht neer te zetten. Nee. Het gaat niet gebeuren. Goed. Dit zit sowieso al. Alsjeblieft. Dus ik ga. Een weg maken. Even heel snel. Als ik deze wil doortrekken. Dan wil ik dat recht. En dat is dus zo. Dus dat betekent dat deze weg, die gaan wij hier langs zetten. Hij zit recht. Voor mij zit hij wel recht. Zie je dat? Voor mij is het recht. Waarom is deze zo fucking raar? Het is allemaal leuk en aardig, maar... toch een klein stukje ik heb iets fouts gedaan. Juist. Dit is voor die, zie je dat?
het zo gedaan, dan moet het anders. Hij zit een beetje hier zo scheef, maar dat hij hier zo wel recht gaat. Zeg, is dat hij niet zo heel erg dit stuk? Dan is dit wel volledig recht. Dan moeten we even kijken hoe we dit gaan doen. Maar ik denk dat we hier zo niks. Komt dat we het gewoon. En nou dan hier zo aan weer huizen neer gaan zetten. En dat dit. De snelweg zo blijft. Alles blijft zo hoe het is. Die raam kun je rechts afslaan. Dat is bij deze ook. Dat is allemaal hetzelfde. Is dit weer eindelijk zo hoe die hoort. En dan kunnen wij. Dit stuk is wel scheef. Maar dat maakt mij niet zo heel veel uit dit. Dat boeit mij niet zo heel veel. Deze komt dus wel hier. Dan zijn deze iets kleiner dan wat ze zijn. Ik hoop dat dat niet al te erg is. Wel aan dat doen. Ja, is dit tof? Om neer te zetten. Dat is zo'n 4. Nee, ik denk dat dit niet tof is dat we dit gewoon. Zo laat, hè? Ja, ik wil sowieso hier ook nog wat. Nou ja, hier zo komen dus huizen. Ja, hier komen dus gewoon nog normale huizen. Vanuit hier. Waren dit geen winkels? Ik geloof het van wel, hè? Wacht. Dan moet ik het eerst zo doen. Voordat ik het winkels neer kan zetten. Winkel, winkel, winkels. Ja, winkels. Winkels, huizen. Ook gewoon winkels aan die kant. Ik denk dat het het beste is. En dan gaan we het aan die kant. Huizen. Huizen.
Huizen. Huizen, zo. Die hebben we al. Ziekenhuis. Voor mij mag die er ook wel bij zijn. Dan komen ze daar niet. En de rest is op en hoe kan dat? Deze kan nog even. Brandweer. Politie trouwens ook. Maar de politie geeft al aan. Brandweer niet. En die moet eigenlijk er ook. Stroom. Kijk, dan gaan we nu in de problemen komen in de stroom. Dat zijn hij niet leuk vinden. Even draaien. Kom op, je kan dit wel. Goed, dit stuk is dus helemaal af. Dan kunnen we de volgende volop recht dat tegenaan gaan. Gaat het er ook alvast meteen. Ietsje tegenaan. Dan moet het ook zo. Technisch moet ik hier op. Ik heb er geen geld voor. Hij moet echt gewoon zo. Zo bekijkt, is het nog. Ik denk dat ik juist deze brug veel te hoog heb. Veel te. Kunnen wij het niet anders doen, die brug? Is er een makkelijke manier om die brug te doen? Zo. Komt zo. Het is wel makkelijker. En dan hem tot hem neerzetten. En dan dit hele stuk zo. Is denk ik wel makkelijker. Oh, dat doe ik trouwens weer verkeerd. Juist. Ah, shit, hé. Dat doe je... Als we nou deze
Oh, toch? Nee. Dat is mij veel te moeilijk. Gemaakt. Zo, ik denk dat dit veel beter is. Oh, maar nu kun je hier naar rechts. En hier naar rechts en hier. Gewoon via zo. Dan via hier ook. Hier moet je eruit. En hier kom je erin. Dan via deze kant ook. Ja. Dit is denk ik het beste idee. Ja, ik heb het natuurlijk. Veel verkeerd gedaan. Nou ja, laat maar gewoon staan die waterleidingen. Ik denk dat dit het beste is dat. Deze ook wat kleiner is. Kijk, je gaat hier eigenlijk al een beetje van een berg af, terwijl dat deze wel. Er is ruimte genoeg. Maar kun. Ik ben nog steeds daarmee niet tevreden mee. Oh, dit is de verkeerde, sorry. Kijk, dit is veel beter. Denk ik, dit is wat. Wat is er nog? Oh, die vliegen. Ik moet die alleen tot aan daar. Hier heeft hij wat smaller. Ik ga qua gaan. Dat is ook niet echt wat ik wil. Gewoon een klein stukje zo en dan via zo terugkomen. Zo, kijk.
En dan kunnen wij er nog altijd deze hier maar daar naartoe wijzen. Zengelkutje of zo. Maar die hadden we niet meer nodig, alleen zo. In één keer flikken ze. Maar je komt hier zowel in een botsing. Hier zijn stoplichten. Kijk maar. Ook hier stoplichten van maar. Deze hier dat stoplicht heb, prima. En aan deze kant. Hier geeft hij ook aan snelweg. Kijk maar. Heeft hij dat ook? Ja, hij geeft ook aan snelweg. Oké, nou. Ik denk dat dit zo perfect is. En daarom ga ik het hier eens belaten. Dit wordt dus de stad. Je kunt hier zo dan maar trouwens nog over de brug. Dus... dat kan allemaal wel. Dus. Deze ook. Kijk eens. Iedereen die komt eigenlijk via hier naar binnen. Zij moeten terug naar die kant. Kijk maar ook allemaal vrachtwagens. Die komen via deze kant naar binnen. Is denk ik ook handig omdat hier ook veel winkels zijn. Industriegebied zit hier aan. Er zijn best wel wat lege huizen aan. Werkman, dus ik moet veel huis gaan bouwen volgende week. Maar dat komt helemaal goed. Kijk, ze gaat hier eens blaten. Bedankt voor het kijken, bedankt voor het liken. En tot maandag dan maar weer, jongens. Mazzel!